Politie, je bent aangehouden. Als je niet meewerkt, gebruik je stroom. Weet je dit? Kijk naar de puntjes op je borst. Yes. Er wordt getaserd, hè? Krijgt nou iedere agent zo'n taser mee op straat? Nee, niet iedere agent krijgt een taser mee. Er worden ruim 1000 collega's in Limburg opgeleid. Dat noemen ze de first responders. En dat zijn de collega's die gestuurd worden naar de incidenten. Dus die vanuit bijvoorbeeld het operationeel centrum richting onder andere 112-meldingen gaan. Het stroomstootwapen zorgt er uiteindelijk voor, als het daadwerkelijk wordt ingezet door de collega, dat eigenlijk de spieren worden lamgelegd en dat een persoon tijdelijk handelingsonbekwaam wordt. En dat zorgt ervoor dat de collega's eigenlijk controle kunnen pakken en over kunnen gaan tot het afboeien van die persoon. Meneer, mijn collega die komt je dadelijk helpen, die komt die pijltjes verwijderen. Wat we de collega's uitleren is dat de bovenste pijl, want er zijn eigenlijk 2 pijltjes in zo'n cassette van een stroomstootwapen. De bovenste pijl eigenlijk in de romp en het onderste pijltje in de benen om een zo groot mogelijk circuit te krijgen. En circuit betekent? Ja, het circuit betekent daar waar de stroom doorheen loopt. Door het circuit worden eigenlijk die spieren lamgelegd en wordt die persoon dus handelingsonbekwaam. We hebben natuurlijk een aantal wapens bij ons. Dienstwapen, de pepperspray, de wapenstok en nu het stroomstootwapen erbij. Het verschil tussen pepperspray en stroomstootwapen is al heel groot. Af en toe kan het zomaar zijn tot het pepperspray dat het niet functioneert bij een persoon. In dat geval is het natuurlijk handig dat we niet meteen naar het dienstwapen moeten grijpen, maar dat we dan een tussenoplossing hebben, dat is het stroomstootwapen. Het is vaak natuurlijk een handeling die je binnen een split second moet nemen. In dit geval denk aan een doorgesnoven iemand die in een kroeg staat of die net een mishandeling heeft gepleegd, die aangehouden moet worden en waarbij de pepperspray misschien op dat moment niet werkt. En dat zou voor mij dan een moment zijn om misschien het stroomstootwapen wel in te zetten. Kijk naar de puntjes op je borst. Het is natuurlijk van veel dingen afhankelijk. Ik probeer altijd in eerste instantie natuurlijk met woorden alles op te lossen. Dat is natuurlijk en blijft natuurlijk het allersterkste wapen, vind ik, binnen de politie.